Johnny wil lekker buiten. Nou, hij rent altijd eerst een paar keer heen en weer. En daarna gaat hij lekker staan te eten. Hé Johnny? Is alles in de macht? De shorts, die heb ik nog in de wei zetten. Hester en links is Frida en rechts is Hester. Dan ben we op Ien. Rijntje zit mij omkomen en die rent vet. Deze, die denkt, oh no, ik ben weer aan het werk. Nee, dat hoeft net. Renze Janko, die is een heel soort bij Rijntje. En Reina. Hé, kom eens toch even langs. Hé, kom eens toch even langs. Hey Reina. Sanne. Hey Sanne. Hey. Hallo. En daar is Richtje. Sanne, jij het allemaal naar bij. Hey. Hey. Goed zo. Waar is die mem? Hey. Waar is die mem? Maakt hij dat net zo vol uit? Nou ja. Hier is Rijntje weer. Hoi Reina en Renze Janko. Hey. Hey jongen. Die mem zit achter u, hè?
daar is Sjerkje, de man van Sanne. En daar komt Sanne aan. Hé jongen. Rising star. Joehoe. Hé. Hé Uniek. Hé. Het is een mooi uit, hé. Lekker Uniek. Hallo. Hey. Hallo. Tja. Hey. Net bieten. Dat vind ik net leuk. Nee. Net bieten. Nee? Nee. Nee. Net van. Nee. Net van. Net van. Oh, wat een rotcamera. Ja. Daar ben we. Hey. Het lukt me net.